Maar Roy... De sfeer zit er hier wel in. Roy, gaat het? Oei. Gaat het? Hallo iedereen, welkom bij onze nieuwe video. Mijn naam is Michiel. Mijn naam is Celine. En vandaag hebben we, ik denk wel de meest exclusieve video. Exclusief, zeg dat? Exclusief. Exclusief. De meest exclusieve video ooit. Ja. Want wij hebben een golden VIP-ticket gekregen voor een voetbalwedstrijd. En als jullie nu denken, wat is dat? Dat is eigenlijk een ticket dat je niet kan kopen, alleen maar kan krijgen. Ja. En we zijn benieuwd of we allemaal kunnen zien en meemaken met zo'n ticket. Ik ben ook benieuwd. Eén ding kunnen we al zeggen, de wedstrijd is in Nederland. Ja. We gaan nog niet zeggen welke wedstrijd. En Celine is nog op krukken. En in het gips, maar je hebt een voetbalsokker over getrokken. Ondertussen zitten we al anderhalf uur in de auto. We moeten nog 1 uur rijden. En we zitten bijna in Nederland. Klopt dat, chauffeur? Dat klopt zeker. En ik zou graag hebben, dat is de eerste challenge van vandaag, dat je het bordje van Nederland in beeld brengt. Oké. Dus mis het niet. Challenge accepted. No. Ik doe mijn best. Ik denk zelf dat er 2 staan. Hier moet het ergens staan. Ja, het bordje komt bijna, denk ik. Oh, achter de kamion. Oh nee. Stel je voor. Oh man. Ik was dus op tijd, maar de vrachtwagen stond in de weg. Kan ik niet aan doen, toch? Nee. We hebben ons best gedaan. Ja. Hopelijk straks meer geluk met de wedstrijd. Ja, maar we zijn in Nederland. Ja, en jullie kunnen al reageren wat jullie favoriete voetbalclub is uit Nederland. En nu moeten we dus nog 1 uur rijden en ik ga nog 1 uur slapen. Succes, chauffeur. Ik ga ook nog 1 uur slapen. Oh. Papa. Boom, we zijn aangekomen in Nederland. Ja. En we zijn nog niet in het stadion waar we straks een voetbalwedstrijd gaan kijken, maar we zijn in het officiële kantoor van Creators FC. We gaan vandaag ook de wedstrijd kijken met Roy. De vorige keer in de kleedkamer, als je dat nog herinnert, hebben we zo'n challenge gedaan. Ja. Dat wij een Nederlandstalig woord zijn en jij moet zoeken in de ruimte. Oh. We hebben een nieuw woord. Jij krijgt 10 seconden om een stilo vast te nemen. Huh? Een stilo? Een stilo. Dat is een stilo, ja. Is dat stilo? Ja. Oh, dat is gewoon het eerste wat hier lag. Ja, het was het eerste wat ik zag liggen. Maar je hebt dat nog nooit gehoord, stilo. Nee. Misschien hebben we nog eentje. Ja. Je hebt ook nog één? Ja, maar misschien zeggen we... Denk wacht, we mag ik eerst mijn zeggen? Ik loop even weg, ja. Ik doe zo. Oké, okay, doei. Ja. Welk heb je? Bompak. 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 Dat is iets. Bompak. Kijk hoe die daar staat. Daar staat Roy dus. Roy, je mag komen, hoor. We hebben 2 woorden. Roy! Huh? 10 seconden voor een frigo. Een frigo? Een frigo. Nee, dat is correct. Oké, okay, het volgende. Pombak. Je kijkt hier naar. Nee, maar nee, ik kijk... Wacht. Nee. Roy is een Belg! Roy is een Belg. Ik heb hier een bal. Ja? Dat is zover duidelijk. Dan hebben wij hier... Hebben we gaten. 1000 en beneden is 550. Oké. Okay. Maar, bonus. De vuilbak. Hey, wacht. Sorry dat ik je onderbreek. 15 cent. Ja, hier kan je dat. Dat is ook iets anders. In België steek je dat gewoon een PMD-zak. Maar hier moet je dat terugbrengen naar de winkel. Maar dus, de vuilbak is het dubbele, denk ik, van dit. Dus 2000 punten. Deal. Stefan de Vries schoot hem er per ongeluk in. Sindsdien... 2000. Wat zei jij daarnet? Je zei prullenbak? Prullenbak. Prullen, ja. Vuilnis. Vuilnisbak, dat zei je. De bin. Ik weet ondertussen wel uit mijn hoofd. Ja. Glenn Helder, 1100 punten. Wat? Akamist, 1500 punten. Dus Akamist is de winnaar. Ja, dat is de hoogste. Ja. Oh. Oké, okay, dat is 1 boven en 1 in de hoek. Eerste poging. Oh, nee, op de lat. Ja. Wow! Ja! Mooi! Oh, goed zo! Kom op, hè. Als jij het record breekt met krukken, wauw. Ja. Ik geef je niet met handicap dat je 5 keer mag. Ja, oké. 5 keer. Oh! Maar Roy! Ai, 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 ai. Oh. Oh nee, die is echt kapot. Ik weet het cadeautje voor je verjaardag. Wanneer ben je jarig? Augustus. Oei. Voor Valentijn dan? Ja. Dat kan, want we hebben dan een wedstrijd en zo. Ja. Ah, voilà. Kijk. Dus tot die tijd drink ik geen thee.
Dit was toch gewoon expres voor de content? Nee, dat was het niet. Anders zou ze richting dit schieten. Denk je niet dat hij het nog doet? Laat weten in de reacties. Moeten we die proberen, ja of nee? Ik denk nee. En nu krijg je ook 3000 punten als je dat blikje raakt. Why are we still here? Oké, maar dat is wel uniek. Jij staat eerst en ik sta laatste. Voilà. We willen jou ook 3 pogingen zien doen. Oké. Okay. Ja. En 15 februari is er een nieuwe Creators Match van Ladies. En dan krijgt Roy een nieuwe waterkoker. Ja. Echt? Die zeggen we. Oh! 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 Ja, is dat op safe, Roy? Oh! Wie staat op 1? Jacob Molenga stond op 1. Met 1500? Ja. Oké, maar zijn er wel al 2 mensen met 0, zie ik hier. Stefan en Rutger. Ja. Oh, en Jeroen Stagiair. Dat betekent, je bent oprecht. Ja. Nummer 1. Wow. Come on. Hoe schrijf je Michiel? Michiel? Niet aan jouw dochter vragen, doe maar gewoon CH. De dochter van Roy. Michiel! Maar dat betekent, jij staat dus voor Jacob. Oké, Jacob Molenga. Ex-prof. Japfee. FC Utrecht, Turkije gespeeld, China gespeeld en nationaal team van Zambia. Dan ben ik wel fier op mijn eerste plaats. Dit zijn 4 shirts, allemaal gedragen door creators. Laat weten in de reacties welke vinden jullie het mooiste. 1, 2, 3 of 4. Ik ga voor... Ik denk toch deze. Voor 4 dan. Ik 2. Céline zegt 2. Van de ladies, ja. Michiel, mag ik huizen? Goed zo. Dit is toch een mooi leven, hè. In de zetel. En Michiel met de kus. Een beetje. Hier heeft hij ook een score ding voor. Ja, dat gaan we ook doen. Gezien het ongeval met de waterkoker, leg ik nu ook even een matje voor de pijlen die op de grond gaan vallen. Kom op. Oh, dat was het. Wauw, net niet in de roos. Dat is 20 toch? 20, ja. Niet slecht, hè? Oh, wauw! En nog eens 20. Wow. Nee, het is erboven. Is 40, is 65. Is niet slecht, toch? Nee, is niet slecht. Wow. Ja, oké, okay, die gooit wel. 5. 5. 35. Mijn bord stond niet scheef. Het bord stond scheef. We hebben een nieuwe challenge. Wie als eerste hierin zit, die wint. Maar okay. Roy begint, dus ik krijg nog een kans. Ai! Ja! Nee! Oh. Nee. Wat? Niet! Eerste poging! Kan echt niet! Oh, wel mooi hoor! Oh, wel! Céline gaat het eens proberen. Oh! 9? Nee, 6. Sorry. Oh ja, niet slecht. Echt niet zo bijzonder. Ja. Maar ik wil aan jou vragen. Wil jij een kaart trekken aan de kijkers laten zien en aan Michiel? En niet aan mij. Oké. Okay. Ja. Oké, okay, ik draai mijn netje op. Dit is duidelijk. Ja, we hebben een kaart, Roy. Kijk maar. Top. Niet spieken, hè? Nee. Maak je ertussen? Zit hij er echt tussen? Ja. Weet je het zeker? Is het erin? Ja. Maar je moet kijken naar Roy, niet naar mij, hè? Ik word er beneden meegenomen. En wat ik nu kan doen. Komt hij, hè? Hier. Ja. Maar waarom gaat hij zo laag? Ja, ik ben in beeld, maar waarom ga je zo laag? Oh. Oh. Zag je dat? Ja. Nee. Als het goed is... Als hij nu daarin zit, Roy, ben je geslaagd. Oh. Oh, gelukkig. Gelukkig. Wat? Ja. Nou, oh, het ruikt hier verbrand. Mag ik vragen wat jouw kaart was? 7 en... Klaver 7. Ja, die was het. Die was het, Roy. Ja. Oké, dat is een heel goede truc. Wauw. Oké, maar we kunnen even verder gaan met deze kaart. Ja. Ja, dus wil je nog 1 keer ertussen doen? Ja. Ja, gewoon ertussen. Zo. Ja. Zit hij ertussen? Ja. Weet je zeker? Wel goed doen, hè? Wacht. Ik ben niet mee. Nog eens. Oh ja, voor de duidelijkheid, dat zijn gewoon kaarten. Ja, nee. Wacht. Okay, dus, je doet hem ertussen. Ja. Zit hij er echt tussen? Ja. Weet je zeker? Nee. Nee, ik denk het niet. Alsjeblieft. Roy, dat is niet leuk! Oh, even nog een truc. Ja? Klaver 7. Wat nou als ik al deze kaarten ga omtoveren tot de klaver 7? Allemaal. Allemaal? Allemaal. Oké. Okay. Ja? Oké. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kun je dat zien op camera? Wacht, ja, ik kan dat zien op camera.
Maar zijn het allemaal klaar? Zie je? Allemaal klaar. Hier. Allemaal. Oké, okay, Roy, je bent geslaagd. Applaus. Applaus. Goeie truc. We want more. We gingen dus een voetbalwedstrijd kijken, maar inclusief ons golden ticket zit dus ook een privé goochelact. Yeah, dat is wel leuk. Speciaal voor jullie. En voor de kijkers thuis, uiteraard, ga ik nu een trucje uitleggen. Oké. Okay. Oh. Ik heb hier drie ongeveer even lange touwen, zie je dat? Ja. Ze zijn ongeveer even lang. Niet helemaal, maar ongeveer. Oké. Okay. Maar, als ik die zo strak ga trekken, en die vouw dubbel, en ik doe nog een keer dit. Wat maakt er zo lawaai? Mijn horloge. Ah. Ja, dat is mijn horloge. Jij dacht die touw? Ja. Ja, nee. En ik doe zo. Moet je opletten wat er gebeurt. Dan ineens zijn het namelijk niet meer even lange touwen. Nu zijn het namelijk verschillende touwen geworden. Oh. Nou, de uitleg? Ja. Uitleg, beloofd. Nou, wat heb je nodig? Drie touwen. Een hele lange. Die ongeveer even lang is als deze. En dan nog een kleintje. De langste vouw je dubbel. De kleine lig je erop. Oh, wow. Je draait erom. Dan heb ik hier die ene. Daar kom ik zo op terug. Hier heb ik dus een kleintje. Oh, wow. En dan moet je niet verder zoeken. En je hebt je hand zo. Dit lijken nu even lang. Oh, damn. En het is ook hoe je brengt. Kijk, ik heb hier drie ongeveer even lange touwen. Helemaal niet. De rest is show. Ik doe hem zo. Hop, hop. Ik doe zo. Magische beweging. En uiteindelijk pak je dan willekeurig, het maakt niet uit. Je pakt bijvoorbeeld eerst deze. Oh. Hop. Nou, dan pak je bijvoorbeeld de gewone en als laatste het kleintje. Ja, ik vind het wel... Ja, die is wel echt goed uitgelegd ook. Ja, maar je verwacht het niet dat het eigenlijk nee, zo simpel is. Ik dacht dat die touwen gewoon fake waren of zo. Mooi. Dankjewel. De laatste heb ik een verdwijnthoek. Oh, ja. Wow. Die is goed gelukt. Die is ook gewoon weg. Hij is veranderd in een spelkaarten. Roy, gaat het? Oei. Roy? Gaat het? Oh, oei. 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 Wat is dit? Oei. Uh-oh. Moeten we helpen of zo? Oh, er is nog! Oh. Zo. Ja. Excuses, had een beetje was. Zelfs dit snap ik niet. Ik word te bang van Roy. Ik ook. Misschien moeten we vertrekken. Verdwijntruc. We zijn aangekomen, een supermooi stadion en we hebben de auto echt geparkeerd net voor het stadion. Dat is deel 1 ja, thanks Roy. Van het golden ticket, dankjewel. Ja. FC Utrecht en we stappen ernaast natuurlijk. Gelukkig, want ik zag het niet. Ah, je hebt het niet gezien, maar ja, jij bent wel op krukken. En het is wel grappig, want Roy is wel onze persoonlijke assistent. Je hebt eigenlijk opnieuw een persoonlijke assistent. Ja, kijk, die staat daar nu de tickets klaar te nemen. Dankjewel, Roy. Kijk eens wat we hier krijgen. Heel veel, wat is het eigenlijk? Kava. Wauw, ziet er lekker uit. Roy gaat veel te snel. Ja. Ik kan niet meer. Celine is al een volledige workout. Ik ben aan het zweten. Is de Michelinster? Ja, ja, dat moeten we ook nog vertellen. Dat moeten we ook nog vertellen. Ja, je mag nog niet te veel spoilen. Maar dit beeld, ja, vind ik toch wel het mooiste, hoor. Santé. Santé. Kijk eens. Wauw. Druffel. Vol op seizoen nu, hè? Dankjewel. Smaakreview van een echte Michelin sterrenchef. Ik heb er al van gegeten en het is echt super lekker. Het is iets dat ik nog nooit gegeten. Nee, ik heb ook wel iets van, het smaakt wel echt anders. Ja. En in een positieve zin, ja. Vooral duidelijk. We krijgen een cadeautje van FC Utrecht. Zeker, omdat wij blij zijn dat jullie bij ons zijn. Dank u wel. We willen jullie een onvergetelijke ervaring bieden. Het was een mooi stadion, dus alsjeblieft. Wauw, dank u wel. Ja. Céline heeft een shirtje met CE. En je raadt het nooit, mijn shirt heeft MI. Maar nu komt het. Nu komt het.
23-20? Dat is dit jaar, hè? Nee, het is omgekeerd, hè? Jullie hebben het omgekeerd, gast. Huh? Nee, het is correct, want jullie moeten wisselen. Jullie moeten wisselen. Ja, tarara, dankjewel. Dit is echt superleuk, dus dankjewel FC Utrecht. Dankjewel Roy. En hier hangen de oude shirts van Utrecht. Hier hangen een aantal Europese... Ja, hoe zeg ik het eigenlijk? Herinneringen van Utrecht, zoiets? Zeker. En hier heb je Real Madrid. Daar, Club Brugge. Michel Vorm. Zeggen jullie trouwens ook Michel? Ja. Of Mitchell? Nee, we zeggen wel Michiel. Michiel, wat? Het is tijd voor de wedstrijd. En we zoeken nu onze plaatsen. Dit zijn wel de beste plaatsen tot nu toe, dankjewel. Ja. En hier heb ik echt wel heel veel beenruimte. Kijk, mijn beenruimte, ja, die geef ik wel een 4 op 10. Als straks iemand hier komt zitten en hier. Ja, straks wordt het echt nog druk. De sfeer zit er hier wel in. Excelsior speelt in het zwart. Goeie bal hoor. Er is gescoord! 1-0 voor Utrecht. Net een goede kans voor Excelsior. Maar helaas. Oh, zit hij erin of niet? Nee, lat. Op de lat? Erover, ja. Oh, oké. Okay. De bal. Oh. Ja. Oh. Het. Het telt niet. De scheids heeft net afgefloten. Zo. Ja, dat snap ik goed. Eerst zegt hij korter, dan kijkt hij op zijn klok. Toch niet. We hebben nog een verrassing voor jou. Je hebt een doelpunt van het jaar gemaakt, Jelik. Doelpunt van het jaar. Wauw, die is mooi. Hey, doelpunt van het jaar. Proficiat, hè? Ja, dankjewel. En dankjewel aan iedereen die gestemd heeft op mijn doelpunt. Want, wow, dit is mooi. Maar onze vraag is, had jij Celine haar doelpunt tegengehouden? Dus, oh, dat is een hele goede ja, vraag. Je mag eens kijken en jouw mening geven. Ja, nu ben ik heel erg benieuwd. Noah, Michiel voor zich, hoog, maar kort en veel effect en toch prachtig aangenomen. Celine dekt! Oh, ja, dat heeft meegehaald. Ja, nee, fantastisch doelpunt. Dit is wel echt een mooi doelpunt, ja. Ondertussen is de tweede helft bezig, maar hebben we eigenlijk al gezegd tegen wie Utrecht speelt. Tegen Excelsior? Ja, dat is een goede vraag. Ik denk dat wij nog niet verteld hebben dat Utrecht speelt tegen Excelsior. Ah, even kijken. Ja, dus sorry daarvoor. Oh, kans voor Excelsior. Oeh. Oh, een hoekschop voor Utrecht. Weer een goede bal. Oh, dat is echt dicht. 100 kansen. Hetzelfde ik had al gescoord. Met krukken. Celine zegt dat ze die met krukken had binnengeschoten. Nou, met gips en al. En de scheidsrechter fluit af. Maar 1-0. De wedstrijd is net afgelopen. 1-0 voor Utrecht. Goede wedstrijd. Proficiat Utrecht. De 3 punten zijn binnen. Kijk eens aan. Dat is mijn favoriet, hè. Ja. Maar we zijn hier wel heel groot op. Hey jongens, dames en heren, we hebben iets bijzonders. We hebben Celine en Michiel van België, de grootste professor van België. We spelen allebei voor goede doelen in een heel mooi team. PSFC, waar jij nog wel eens coach van bent geweest. En wat is nou het geval? Celine, ze heeft echt geen idee, ze is ook nog een gebroken wereldwetel. Maar ze heeft een gouden schoen gewonnen! Yeah. Ja, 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 ja. Dankjewel, echt superleuk. Je bent een fantastische speler. Je vriend is iets minder. Emotional damage. Mag ik nog één keer grote applaus voor voetbalster van het jaar 2022. Voorzichtig, hè, meneer. Bedankt iedereen om te stemmen. Echt mooie trofeeën ook. Dank je, Roy. Roy, eerst en vooral super hard bedankt, want ik vond het echt... Echt een onvergetelijke ervaring. Ja? Ik had bijna geen woorden ervoor. Ja, ik zeg het. Dat is echt... Ja. Roy had gezegd, het gaat een ervaring worden die jullie nog nooit hebben meegemaakt. En 2 trofeeën op 1 avond. Heel ja, lief. Dankjewel. Hopelijk vond jullie het een leuke video. Ja. Als je het leuk vond, vergeet niet te liken en te abonneren. En wij zien jullie gewoon in de volgende video. Peace. Roy,
We vragen ook altijd voor hoeveel likes we gaan. Jij mag dat zeggen nu. 10.200. Oh, mooi. Dat is een perfect getal. Echt? 10.200 likes moet lukken.